Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als felicitatie en groet van de gemeente naar Engbert en Jetty Spoor de Groot, ziet ze maar weg. Zij waren de afgelopen week 45 jaar getrouwd. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is vandaag dominee Marco Roepers en lector is Fokje Tolsma. De organist is Menzo Roon. Ons intoogslied is Psalm 164 vers 1 en 2. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst toe. Na de dienst is er gelegenheid om een kopje koffie en een kopje thee te drinken. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot een eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier komen wij voor u, vanuit een wereld vol met geweld. We kunnen de televisie niet aandoen of we horen weer van nieuw geweld in het Midden-Oosten,
in Oekraïne en Rusland, in Congo, in zoveel landen is er zoveel geweld, dat het ons bang te moede wordt. En ook christenen over de hele wereld worden vervolgd, omdat ze geloven in u, omdat ze hun leven in uw dienst willen stellen. En wij leggen dit allemaal u voor. En wij vragen om uw rust en uw vrede in deze dienst. Dat wij heel dicht bij u kunnen komen. Vergeef onze eigen boosheid. Ons eigen geweld als we ons weer opwinden over al die ellendige dingen. Neem die boosheid van ons af. En geef ons uw vrede, opdat wij voor u kunnen verschijnen. Dat vragen wij u in naam van Jezus. Amen. Nico, aan jou het woord. Al een aantal jaren wordt in ons weer in de gemeente in Arem het water aandacht schonken aan de vervolgde christenen. En in oerlees met het kerker en dominee is wat er wat. Wat? Om hij voor. Kind zo? Nou, dan hebben we nog een keer. Al een aantal jaren is er in de gemeente in Arem het aandacht schonken aan de vervolgde christenen. En in oerlees met het kerker en dominee is besloten om dit in ons nijte vorm in haar gemeente te doen. Waarom is dat nou nodig? Wij hopen dat in deze change duidelijk te maken. Wij hebben correct zongen, o Heer, wil vrede schenken. Ik denk dat een heel soort mensen dan denken aan de vrede in de wereld tussen de volken die in strijd maken naar binnen. Je wordt alle dagen in het nieuws, kranten en orenmedia een soort aandacht aan schenken. Maar er is ook een strijd hoe de wereld gaande werd maar een heel iets beetje aandacht aan schenken wordt. En dat is de strijd in christenen over de hele wereld. Op een heel soort plakken wordt het harten verbinden om bij een oor te komen. Om kerken te bouwen of het evangelie in het openbaar te verkondigen. Ze worden mishandelen, zonder eerlijk proces of onklacht in een gevangenis zetten, verkrachten of vermoorden. En dat alleen nog maar omdat ze in Jezus geloven. Er binnen wereldwijd zo'n 380 miljoen christenen die op deze wijze vervolgen worden. Maar de wereld blijft stil. Laat u alsjeblieft stemmen aan al uw vervolgde broers en zusters. Laat u die stem aan dit verschrikkelijke geweld. Dit kind trok voor uw broers en zusters te bidden. Of een brief te schrijven aan oerheden. Of een kaart te sturen aan harten die in de gevangenis zitten. En geld door te maken aan organisaties die daar inzetten voor uw vervolgde broers en zusters. Een van deze organisaties is Open Doors. En Open Doors organiseert het elke jaar op de eerste snij na Pinkster een snij voor uw vervolgde broers en zusters. En dat maken wij u het ook in uw gemeente doen. En op de website van uw gemeente vind je meer nieuws over deze organisaties. En aan u de vraag, willen wij de stilte terugbreken? En willen wij stemmen aan uw vervolgde broers en zusters? Dat het nodig is, dat toch wel blikken uit het volgende filmpje, denk ik. Here where we are, millions of Christians are displaced. Here in Nigeria, millions of Christians are displaced in the whole Africa. News don't carry it. Nobody talks about it. We are remaining in the darkness as if we are being rejected.
This is where we live in IDP camp for 4 years, getting to 5 years now. Each and every one you are seeing here, we are all Christians, and we are displaced because of violence. We believe that they are against Christians. When they come to attack us, they call us Kapiri, that we don't have any religion. So that makes us understand that they are purely attacking Christians. I was in the farm with my brother and my late brother's wife. We were walking when we heard a rapid shooting, gun sounds. We could not know what was happening. It's from there we began to ask what is happening. They said we should run, we should run. It was during this time that my brother was being shot and killed by the militants. And my brother's wife was also shot and being macheted and killed by the militants who attacked us. In this camp here, many people are affected, many are injured, many are killed. The loved ones are killed. Ka seru me num no dzina se alo num zo dzina shafta kas de chi so kada shahin nagis naga ne kana chi num dzina ne ga futa kan ne be shas nagis shad ne chi kan ba fanta zaman ba ne fanta zaman he yonga. When you're hungry, you will lose your confidence from God. When you're sick, you will lose your confidence from God. Their mind has been discouraged from God. And being as a pastor in the camp, me too, I'm displaced. I don't have anything to give them. We only pray together and share the word of God together. So far our eyes is on him. So far is our hope is on him. We put our confidence on him. We believe he's great. We zingen nu gezang 968, 1, 3, 4 en 5.
Laten we bidden. Hemelse Vader, schenk uw geest in ons hart. Uw geest die ons verandert, die ons maakt tot nieuwe mensen, mensen van uw rijk, dat komt. Soms zien we er niets van dat rijk. Als we horen over de geloofsvervolging in de hele wereld, dan lijkt het er niet op. Maar uw geest is het begin daarvan, van dat nieuwe rijk. Uw geest maakt dat wij verbonden zijn met mensen over de hele wereld, met de christenen die lijden overal. Zend uw geest, opdat wij veranderen, opdat onze oren opengaan, opdat wij horen wat u ons te zeggen heeft, opdat wij zien wat er gebeuren moet. Zend uw geest. Dat vragen wij u, in naam van Jezus Christus, uw Zoon. Amen. Dan lezen we nu Psalm 2. Zit er zo op. Waartoe leidt het woelen van de volken? Het rumoer van de naties, tot niets. De koningen van de aarde komen in verzet. De heersers spannen samen tegen de Heer en zijn gezalfde. Wij moeten hun juk afwerpen, ons van hun boeien bevrijden. Die in de hemel troont, lacht. De Heer spot met hen. Dan spreekt hij tot hen in woede en zijn toorn verbijstert hen. Ikzelf heb mijn koning gezalfd op de Sion, mijn heilige berg. Het besluit van de Heer wil ik bekendmaken. Hij sprak tot mij, jij bent mijn zoon. Ik heb je vandaag verwekt. Vraag het aan mij en ik geef je de volken in bezit. De einden der aarde in eigendom. Jij zult ze breken met een ijzeren staf, ze stuk slaan als een aardepot. Daarom, koningen, wees verstandig, wees gewaarschuwd, leiders van de aarde. Onderwerp u, toon de Heer uw ontzag, breng hem bevend uw hulde. Bewijs eer aan zijn zoon met een kus, anders ontvlamt zijn woede en uw weg loopt dood. Want bij het geringste ontsteekt hij in toorn. Gelukkig wie schuilen bij hen. We zingen nu lied 871, alle versen.
preek, na de preek, zingen we Ik bouw op Job. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Ik vond die video die we zagen van pastor Barnabas in Nigeria, ik vond dat wel schokkend. Vonden jullie dat niet? Ik had er nog nooit van gehoord. Ja, je leest wat over ontvoeringen in Nigeria, maar dit verhaal, ik kende het niet. Dat zijn broer en schoonzus gewoon bruut vermoord werden terwijl ze op het land aan het werk waren. Dat hij zelf het ook maar ternauwernood overleefd heeft. En dan dat kamp met die piepkleine tentjes. Echt piepklein. Hutje, mutje bij elkaar. Het deed me wat denken aan een festivalterrein. Hadden jullie niet dezelfde associatie? Zo'n festivalterrein waar alle tentjes heel dicht bij elkaar staan. Dat is dan voor 3 dagen. En de tentjes die zien er beter uit. Maar zij wonen hier al 4 tot 5 jaar. Vreselijk. Dat ze door milities geteisterd worden die er lust in scheppen om christenen te vermoorden. Ja, christenen van een ander volk wel te verstaan. En dat al 5 jaar lang. Wat een uitzichtloze situatie. Zo ervaart Barnabas dat ook. Ik bedoel pastor Barnabas. Het is, zegt hij, alsof wij in het duister zitten. Ons lot haalt het nieuws niet. Wij worden vergeten. En dan gaf Open Doors ons deze psalm aan, psalm 2. En daarin klinkt, die in de hemel troont lacht. De Heer spot met hen. Het is een wat weerbarstige psalm, vond ik. Als je zo op het eerste gezicht het leest, dan komt het niet gelijk heel aangenaam binnen. God lacht. Vinden we dat niet vreemd? Dat God lacht als deze mensen zo diep in de problemen zijn gebracht. Maar daar lacht God niet om. De volken woelen, zo stelt de psalm, de volken woelen en ze zijn in opstand gekomen tegen God. Maar God lacht daarom. De volken zullen het onderspit delven in hun opstand tegen God. Hoe kan dat bemoedigend zijn in een situatie als die van pastor Barnabas en zijn gemeente, die gevlucht zijn en al zo lang leven in kleine tentjes? Maar wat is dan de achtergrond van deze psalm? Ik geloof dat iedereen afgeleid is. Ik wacht even. Jo. Waar waren we? Oh ja. God lacht, maar hij lacht om de volken die in opstand zijn gekomen tegen God. God lacht erom. En hoe kan dat nou bemoedigend zijn voor Barnabas, deze pastor die we zagen, die gevlucht is en die mensen die al zo lang leven in deze tentjes.
Wat is de achtergrond van deze psalm? Psalm 2, die zo weerbarstig is. Wat is de achtergrond daarvan? De psalm is geschreven in de tijd dat er geen koning meer was in Jeruzalem. Dat is belangrijk om je dat te realiseren. Jullie kennen de geschiedenis van het volk Israël. Koning Nebukadnezar, die is toch wel bekend? Koning Nebukadnezar van Babel had Jeruzalem veroverd en vele inwoners naar het land Babel afgevoerd. En er was geen koning meer in Juda. Ook niet na de terugkeer van het volk na verloop van tijd. In de tijd van Ezra, in het boek Ezra kun je lezen hoe de mensen uit Babel terugkeren naar Jeruzalem en Juda. Maar Juda bleef deel van het Perzische Rijk dat Babel was opgevolgd. En dat Perzische Rijk kwam ten einde door Alexander de Grote, die het hele Rijk veroverde. Maar toen hij stierf, viel dat rijk weer uiteen in verschillende rijken. En Juda was een twistappel tussen het Egyptische deel en het Syrische deel. De Seleuciden en de Ptolemeeën. Zo heette die. Dus die streden om Juda. Om het land Israël. Er was dus geen koning meer in Israël. En ze waren een speelbal geworden. Een speelbal van koningen en hun grootheidswaanzin. En dat volk, dat herinnerde zich dat er profetieën waren, opgeschreven in het Oude Testament, zeg maar de Bijbel, in de oude heilige geschriften. Er waren profetieën in die oude heilige geschriften, die zeiden dat het huis van David, dus David en zijn nakomelingen, voor altijd zouden regeren over Juda, vanuit Jeruzalem. Dat herinnerde zich. En er was geen koning meer in Jeruzalem. Israël leek wel voor altijd te zijn ingelijfd in andere landen. Was die profetie dan onwaar? Nee, zeiden ze. Nee, er zou een nieuwe nazaat komen van David die opnieuw het rijk zou stichten. Het zou een rijk van vrede zijn, waar ieder met een gerust hart zou kunnen leven. En die nazaat van David, die men verwachtte, die noemden ze de Messias. En de Messias, die komt voor in deze psalm. In het tweede vers, daar valt hij al. Ik zal hem even voorlezen. De koningen van de aarde komen in verzet. De heersers spannen samen tegen de Heer en zijn gezalfde. En daar staat dus het woord Messias. Het is alleen anders vertaald.
Jullie weten wat Messias betekent. Weten jullie dat? Gezalfde, ja. Gezalfde. Dus als daar staat tegen de Heer en zijn gezalfde, dan hadden de vertalers ervoor te kunnen kiezen om met Messias te vertalen. De koningen van de aarde komen in verzet tegen de Heer en zijn Messias. Hadden ze dat zo kunnen vertalen? Ik denk van wel. Ik denk van wel. Ik denk dat ze dat gewoon hadden kunnen doen. Je moet keuzes maken als vertaler. Vertalen we hier met Messias? Of vertalen we hier letterlijk met gezalfde? Nou, en dan gaat men stemmen. Ja, 6 tegen 5, zoiets stel ik mij voor. Ik weet het niet, maar ik stel mij voor, ze gaan stemmen. 6 zeggen gezalfde, 5 zeggen Messias. En ik denk dat ze de interpretatie open wilden houden. Ze wilden de interpretatie open houden. Maar het is als lezer wel belangrijk om je dat te realiseren. Wat hier staat bij het woord gezalfde. Want het gaat hier naar mijn idee echt over de Messias. Het gaat hier echt over de Messias. Op grond van mijn late datering van de psalm zeg ik Messiaanse psalm. En jullie kennen ook wel het Griekse woord voor Messias. Dat kennen jullie ook wel. Dat is het woord Christos. Christos, dat is het Griekse woord voor Messias. Vertaald, net zoals het woord gezalfde. Is ook een vertaling van dat Hebreeuwse woord. Is het woord Christos de Griekse vertaling ervan. En wij kennen dat woord heel goed in zijn Latijnse vorm. Christus, Jezus Christus betekent Jezus Messias. Oftewel, Jezus de gezalfde. Het Nieuwe Testament zegt dat die Messias Jezus is. Jezus is de nazaat van David die het rijk van David zou herstellen. Maar waar is dat rijk dan? Dat rijk is het koninkrijk van God. En dat rijk wordt niet met wapens gevestigd. Dat rijk, om dat rijk te stichten, moet je niet naar de wapens grijpen. Hoe sticht Jezus dat rijk? Jezus verkondigt het. Jezus verkondigt het. En hij laat dat rijk zien door mensen te genezen. En Jezus is niet iemand die andere mensen doodt. Maar hij wordt zelf gedood. Ik vind dat echt heel belangrijk. Ik vind dat zo fundamenteel. En Jezus staat op uit de dood en stijgt op naar de hemel om aan de rechterhand van God plaats te nemen. En als je het Nieuwe Testament doorneemt, dan kom je deze psalm weer tegen. Hebreeën, het eerste hoofdstuk. Hij sprak tot mij, jij bent mijn zoon, ik heb je vandaag verwekt. Hebreeën 1. Komt uit deze psalm. Letterlijk citaat. Letterlijk. En het slaat daar op Jezus.
in de context waarin wij Psalm 2 lezen, slaat het op Jezus en op het koninkrijk van God. Jezus is de gezalfde waartegen de volken in opstand komen. De mensen verzetten zich tegen het rijk van God. Ze willen geen vrederijk van God. Ze willen zelf heerser zijn. Het gaat om mij. Door naar de wapens te grijpen. Nou, voorbeelden te over. Tegenwoordig. Voorbeelden te over. Het gaat maar door. En wij zien dat allemaal met ontzetting aan. Als we weer horen van al het geweld dat plaatsvindt. En dan horen we zoveel nog niet, zoals het lot van pastor Barnabas. Met zijn zwaar geteisterde gemeente. Ze zijn soms moedeloos, zegt hij. Ze vertwijfelen. En dat gebeurde ook in de tijd dat deze psalm geschreven werd. En daarom zegt de dichter, God lacht in de hemel om al deze boze plannen, al dit verschrikkelijke geweld. Want het rijk van de Messias komt eraan. Hij heeft het aan zijn zoon beloofd. En die zoon, dat is de Messias. En dat geloof in de Messias gaf de Joodse gemeente weer hoop. De Messias komt en niets kan hem tegenhouden. God zal zijn plannen soeverein doorzetten. Het rijk van de Messias komt. En God zal oordelen over al die snoevers en machthebbers die tegen hem in opstand kwamen. Met hun slechte plannen en geweld. En de christenen van het Nieuwe Testament herkenden Jezus in deze Messias. Deze psalm slaat op Jezus. En als in deze psalm de gezalfde aan het woord komt, dan komt Jezus daar aan het woord. En Jezus zal afrekenen met de vervolgers, want ook de vroege kerk heeft veel te maken gehad met vervolging. Door de Joodse autoriteiten, handelingen, Romeinse keizers. Christenen zijn van tijd tot tijd vervolgd. En al deze christenen geloofden in het rijk van God. Dat komt en dat een einde gaat maken aan alle heerschappij. En al het verzet tegen deze machten, het geloven in Jezus, tegen deze vervolging in, het vasthouden aan liefde en vrede, zoals Jezus dat leert, dat is al een klein beginnetje. Dat is steeds weer een klein beginnetje van het rijk van God. Laten wij dan ook dat kleine beginnetje maken met Gods rijk. Door te blijven geloven in Jezus. Net zo als zij dat doen in die moeilijke omstandigheden. Wij hebben het soms moeilijker om het vol te houden dan zij. Wij in vrijheid, zij in die ellendige omstandigheden. En zij houden het beter vol dan wij. Dat is de vreemde paradox.
Maar wij kunnen ook een begin maken met het vrederijk van Jezus door te geloven in hem en liefderijk te delen aan de mensen die het nodig hebben. Zoals Barnabas en zijn geteisterde gemeente. Wij kunnen wat doen. Wij kunnen wat doen. Voor deze arme mensen. Voor deze arme christenen. Want wij vergeten hen niet. Wij horen hun verhaal. En zoveel andere vervolgde christenen op deze wereld. Denk aan het ellendige Noord-Korea. Denk aan Saoedi-Arabië. Denk aan Iran. Waar nog veel meer ellende is op dit moment. In Gods, ja, er zijn ook heel veel andere vervolgden natuurlijk. Er worden zoveel mensen vervolgd op deze wereld. Het is ontzettend. Vanwege hun overtuiging, vanwege hun geaardheid, vanwege wat dan ook. In Gods rijk is er ruimte voor hen. En ook daarom in ons hart. Amen.
Dan gaan wij nu over naar de dienst van de gebeden. Met het dankgebed, de voorbeden, het stilgebed en het Onze Vader. En dat Onze Vader bidden we natuurlijk gezamenlijk. Dat hoef ik eigenlijk niet te zeggen. Laten we bidden. Genadige God, wij danken u. Omdat u uw rijk beloofd heeft. Uw rijk van vrede dat komt. Dat uw Zoon gekomen is om ons die vrede te brengen. En dat wij die vrede al ervaren kunnen. In ons hart door uw geest. Dat wij die vrede delen kunnen. Dat wij niet op wapens hoeven te vertrouwen. Maar dat wij u kunnen vertrouwen. Omdat u altijd bij ons bent. Voor altijd. Ook als ons laatste uur geslagen heeft. Ook dan is er nog altijd die grandioze toekomst. Voor ons. Omdat het koninkrijk in ons hart nooit zal ophouden te bestaan. En daarvoor zeggen we u dank. Maar het leven hier kan zo moeilijk zijn. En wij realiseren ons dat niet hier. In Nederland, in Friesland, waar het leven zo ontzettend goed is. Als wij horen over Nigeria, over pastor Barnabas en zijn gemeente, hoe die geteisterd worden. Hoe zij verschrikkelijk lijden onder dat geweld, wat met geen pen te beschrijven is. En wij bidden voor hen, voor pastor Barnabas, voor de mensen in zijn kamp. Bidden wij, help hen, laat hen niet los. Wij bidden voor de christenen in Afrika, die zo massaal vervolgd worden en zo verdreven worden van hun plek. Goede God, wees met hen. Help hen. Geef hen een toekomst op deze aarde. Wees vriendelijk voor hen. Help hen een plek te krijgen. Wij bidden voor christenen over de hele wereld. Christenen die vervolgd worden door communisten, door moslims, door christenen. Dat gebeurt, dat de ene christen de andere christenen vervolgt. Wij bidden voor hen. Wij bidden voor al die vervolgden. Om hun geaardheid. Om wie ze zijn. Het gebeurt steeds meer, lijkt het wel. We worden intoleranter met de dag. Goede God, geef ons toch ruimte. Maak ons hart toch zacht. Voor de nood van de ander. Laat uw rijk komen. Uw wereld schreeuwt om de komst van uw rijk. Laat het dalen in ons hart. Als begin daarvan. Laat het begin komen overal op aarde. In het hart van de vervolgers. Laat ook daar uw rijk van vrede nederdalen. Dat niet wapens het antwoord zijn. Maar dat uw Zoon het antwoord is. Zijn liefde, zijn offer als basis voor ons bestaan. Goede God, help ons. Wij mensen in de macht van krachten die ons willen vernietigen. Bevrijd ons daarvan. En zet ons over
in uw rijk. Wij bidden u voor de mensen die ziek zijn. Wij bidden u voor de landen in oorlog. Israël en Iran, Jemen, Libanon, Syrië, Congo, Oekraïne, Rusland. De lijst wordt alleen maar langer in plaats van korter. God, help ons. Wij lijken het niet te kunnen. Wij bidden u voor iedereen op deze wereld. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. U hoort, uw Zoon heeft het ons zelf gezegd. En al onze gebeden zijn vervuld in het koninkrijk dat komt. En waarvoor uw Zoon ons leerde bidden met de woorden, onze Vader die in de hemel. De collecte was voor de kerk en de diaconie, maar wat is voor Open Doors? De eerste of de tweede? Welke? De eerste collecte is voor Open Doors. En we kijken nu naar de video. En daarna zingen wij, voordat ik het vergeet aan te kondigen, gezang 885, alle versen in het Fries. Is het niet je brood delen met de hongerigen? Is het niet je brood delen met de hongerigen? Onderdak bieden aan armen zonder huis. Iemand kleden die naakt is. Je bekommeren om je medemensen? In Afrika zijn 16,2 miljoen christenen door bruut geweld van huis en haard verdreven. Zij leven in ellendige omstandigheden in tentenkampen en hebben gebrek aan de meest noodzakelijke levensbehoeften. Ze voelen zich vergeten. Jezus roept ons op om naar onze naasten om te zien. Alles wat we voor een ander doen, doen we voor hem. We have come. You have given us, as you can see, this is the bag of rice, the bag of corn, and then this is rice. Then here again we also have the bag of beans, which will take us a long way to live. We are grateful. Met jouw gift helpt Open Doors verdreven christenen in Afrika met noodhulp zoals voedsel en onderdak. Ook bieden we hulp bij het herstel van opgelopen trauma's. Zo krijgen ze weer hoop voor de toekomst. En weten ze dat ze deel zijn van het wereldwijde lichaam van Christus. Ze zijn niet vergeten. Met €49 draag je bij aan een noodhulppakket voor een vluchteling. Deze noodzakelijke levensbehoeften helpen christenen om te overleven. Steun vandaag verdreven christenen in Afrika. Help jij mee?
Ga nu heen in vrede met de zegen van onze God. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.